Mooi vuurwerk wordt de oud-profvoetballer inhellen. In zijn boek Geen Genade vertelt er iepen en bleert door alles wat er mooi maken had. Fraude, jild, verslavings en dat spreekt aan. Vooral overspel bij alle voetballers en drank en roken erbij. Dat lukt hij wel. Nou, dat wist ik net en dat verbaast me dan wel dat iedereen er dan een mooi deed. De yes wel eens wat, maar dan denk ik dan, nou, dat ben een peer, net iedereen. Het boek is een groot succes, maar zo druk als het in column is, had Van der Meijden ik nog net mooi maken. Ik zat zelf ook foto's te maken net, want ik vind het geweldig dat al die mensen hierheen komen voor mij. Dus, Hoe verklaar je dat? ja, waarschijnlijk door mijn boek. Dat ik zo open en eerlijk ben. En dat respecteren mensen, denk ik. De sessie is bedoeld om de nieuwe winkel De Outlet te promoten. Het lieke de organisatie wel wat om Van der Meijden op een kameel rieden te litten. In het boek vertelt hij namelijk hoe er op een nacht een kameel vindt in zijn garage, kocht door zijn vrouw. Die het houdt van exotische beesten. Nou, de Partij van de Dieren vindt dat maar niet en maakt het bezwier. En de organisatie wil de boel op een spits druwen. Veel meegemaakt, veel beleefd. Maar je stapt toch niet op de kameel in column vandaag. Nee, want daar hadden ze mijn ex-vrouw moeten uitnodigen. Want die is gek op kamelen, dus en niet ik.